Nick Schilder markeert vandaag een bijzondere mijlpaal in zijn solocarrière als zanger. Het is precies een jaar geleden dat hij de sprong waagde en zijn weg insloeg als soloartiest, los van zijn langdurige samenwerking met Simon Keizer als het geliefde duo Nick en Simon. Op Instagram viert hij deze mijlpaal met een prachtige compilatie van zijn hoogtepunten, een eerbetoon aan het afgelopen jaar vol muzikale ontdekkingen en artistieke groei. Met een oprecht gevoel van dankbaarheid deelt Nick zijn reflecties op dit bijzondere jaar. Hij benadrukt de waarde van alle mooie ervaringen die hij heeft opgedaan en de lessen die hij heeft geleerd tijdens zijn reis als solo-artiest. Het is een moment van erkenning voor zijn toewijding, doorzettingsvermogen en artistieke visie die hem hebben geleid naar waar hij nu staat. De beslissing om na 17 jaar de wegen te scheiden met Simon was geen lichte, maar beide artiesten voelden de drang om nieuwe wegen te verkennen en zich te concentreren op individuele artistieke expressie. Sindsdien heeft Nick gestaag zijn eigen weg gebaand. Met het uitbrengen van diverse nummers die zijn veelzijdigheid als artiest benadrukken en nu culminerend in de aankondiging van zijn eerste soloconcert. Terwijl Nick zijn soloavontuur viert, herinnert hij zich ook de vele hoogtepunten en uitdagingen die hij heeft doorstaan als deel van het iconische duo. De reis van Nick en Simon is doordrenkt van herinneringen en mijlpalen die een onschatbare invloed hebben gehad op de Nederlandse muziekscène. Terwijl Nick zijn horizon verbreedt en zijn eigen pad bewandelt, kijkt hij met opwinding naar wat de toekomst zal brengen. Zijn eenjarig jubileum markeert niet alleen een mijlpaal, maar ook het begin van een nieuw hoofdstuk vol beloften en mogelijkheden. Met zijn onmiskenbare talent en passie voor muziek zal Nick ongetwijfeld blijven schitteren, zowel op het podium als daarbuiten.